In deze video laat ik zien wat je allemaal met gesso kunt doen. Welkom bij Bijke Art. Bijke is mijn naam en art de kunsten wil ik graag met jullie delen. En deze keer over een product dat onmisbaar is als je gaat schilderen. Namelijk gesso. Gesso is een grondverf waarop je acryl en olieverf goed kan hechten. Je kan het ook nog gebruiken voor heel veel andere toepassingen. Maar daarover later meer. Gesso bestaat uit krijt en acrylaat. Dit zorgt voor een witte, heldere, matte ondergrond, waarop je kleuren goed uitkomen. Doordat het ook een lichte structuur geeft, hecht dus je acryl en olieverf goed. In deze video laat ik zo meteen een voorbeeld zien van hoe ik een schildersdoek voorbewerk met gesso. Maar hou in gedachten dat je gesso kunt gebruiken als grondverf voor heel veel andere materialen. Ik noem op karton, multiplex, hardboard, aardewerk, maar bijvoorbeeld ook voor een betonnen muur. Dat opent dus gelijk weer een blik aan creativiteit. Het gronden van je doek is niet zo moeilijk. Alleen de vraag is het nog nodig? Want als je een schildersdoek koopt, dan staat er al vaak op voorbehandeld met 2 of 3 lagen gesso. Of voorbehandeld met een universele primer. Wat het dan ook mag zijn, dat laat de fabrikant in het midden. Maar is het nodig? Met deze vraag eindigde ik ook mijn special over schildersdoeken. En het antwoord is eigenlijk heel simpel. Als je maximale controle wilt over je schildersproces, dus ook over de ondergrond waarop je schildert, ja, dan is het aan te raden om je doek minimaal te voorzien van 1 laag gesso. Dan ben je verzekerd van een schoon oppervlak en dezelfde witte, heldere ondergrond. Hoe dat in zijn werk gaat, laat ik nu zien. De gesso is mooi egaal opgedroogd en dit doek is dus klaar om op te gaan schilderen. Maar je kan ook een bestaand doek waar je al met acrylverf op hebt geschilderd, opnieuw in de gesso zetten, zodat je het schilderproces opnieuw opstart. Naast de witte gesso is er ook een zwarte gesso en dan werk je dus vanaf een zwarte donkere ondergrond. Dat werkt natuurlijk heel anders dan vanaf een witte ondergrond, want daarin kun je transparante lagen heel mooi opbouwen. Vanaf een zwarte ondergrond kun je juist heel goed werken met dikke klodders pasteuze verf. Breng je dat dan op met een paletmes en laat je een stukje doek nog staan, is dat nog zichtbaar, dan hindert dat niet, want dan is dat een zwart lijntje en dat geeft een hele mooie uniforme uitstraling over het hele doek heen. Ook kun je het gebruiken als je een afbeelding hebt waar duidelijk de donkere partijen in de meerderheid zijn. En je alleen nog maar de hooglichten erop hoeft te zetten. Daar heb ik hiervan een voorbeeld van een foto van Amy Winehouse.
Die heb ik geabstraheerd. En dan kun je zien dat ik dus de hooglichten erop heb gezet. Op de donkere zwarte ondergrond. Naast de witte en zwarte gesso is er uiteraard, zou ik bijna zeggen, ook een grijze gesso te verkrijgen. Maar die heb ik zelf nooit aangeschaft, want ik meng dan de witte en de zwarte gesso tot een eigen grijze tint. En dan kun je natuurlijk ook variëren in grijstinten. Het maakt niet uit dat deze twee van verschillende merken zijn. Dat kun je allemaal mengen met elkaar. Dat geldt trouwens ook voor gewoon acrylverf. Meng je acrylverf met je witte gesso, dan kun je een hele mooie pasteltint creëren die bovendien ook nog eens heel dekkend is. Dus hou je van die poederachtige tinten, dan is dat zeker aan te raden. Niet te veel direct toevoegen, want je hebt maar een heel klein beetje acrylverf nodig om een hele mooie tint te maken. Heb ik nog een kleergesso en dat is een gesso die transparant opdroogt. Hij komt eerst wel als melkachtig uit je verpakking, maar hij droogt dus transparant op. En dat is vooral geschikt voor allerlei mixed media projecten. Bijvoorbeeld voor Art Journal of als je een krant of een foto op een doek plakt. Wil ik als laatste noemen de Absorbent Crown. En dat is een beetje een vreemde eend in de bijt, want het is niet echt een gesso. Maar het sleutelt wel aan de eigenschappen van de ondergrond van je doek. Hoe gaat het in zijn werk? Je prepareert eerst je doek met een aantal lagen gesso, zodat de zuigende werking er echt uit is. En dan pas breng je de Absorbent Crown aan. Heb je dat aangebracht, ook eventueel weer in een aantal lagen, dan zul je tijdens het schilderen het effect ervaren alsof je op papier schildert. En dat is vooral heel fijn als je aquarelachtige technieken gebruikt op doek. Dus ik ben hier zelf enthousiast over. Tot slot, kan gesso titaanwit vervangen? Kun je deze de deur uit doen? Ze hebben immers nagenoeg dezelfde eigenschappen. En we hebben ook gezien dat gesso zich heel goed laat mengen met dus acrylverf. De meningen zijn daarover verdeeld. Ik ken kunstenaars, schilders die al hun wit vervangen door gesso. Voor mij, ik zit daar middenin. Schilder ik portret, dan gebruik ik nog wel gewoon de titaanwit, juist ook omdat de glansgraad hiervan anders is. Dus dan wil ik geen enkel risico lopen dat ik in één keer een stukje heb wat matter is qua uitstraling. Echter schilder ik abstract met grote hoeveelheden verf, dan kan het heel goed aangemaakt worden met gesso. En vooral dus wat ik al eerder noemde, die poederachtige tinten zijn heel goed te maken met de dekkende gesso. Tot zover deze mini-special over gesso. Heb jij nog een andere toepassing voor gesso of nog een opmerking? Plaats ze dan in de comments, ik ben er heel nieuwsgierig naar. In de maak is een video over acrylverf, dus wil je niets missen, abonneer je dan. En druk ook even op het belletje ernaast, dan weet je me te vinden. Blijf experimenteren en tot de volgende keer.